Bijna 300 klassieke auto's sierden zondagmiddag het centrum van Venray. Op het Hensenius en Schouwburgplein genoten liefhebbers van oldtimers met volle teugen. Ook de organisatie van het evenement, Venray Oldtimer City, kijkt terug op een geslaagde 29e editie. We hebben supergeluk vandaag, geweldig mooi weer. En dat zien we aan de aantal auto's die er zijn en de toeschouwers die er zijn. Dus wij zijn helemaal blij, fantastisch. Hoeveel auto's zijn er, hoeveel deelnemers? We hebben nog niet exact geteld, maar volgens de laatste berichten rond de 300 auto's vandaag. Is dat meer, minder als voorgaande jaren? We hebben meer auto's dit jaar als voorgaande jaren. En dat hebben we vooral te danken aan het mooie weer. Zitten er nog mooie paadjes tussen? Ja, we hebben een paar hele bijzondere auto's. Ik zit erop te wachten. Als het goed is komt er zo een hele mooie Bentley uit de jaren 30 terug. En ja, voor iedereen een pareltje, maar het zijn allemaal mooie auto's die hier rondrijden. John Bode uit Helenenveen is de trotse eigenaar van die Bentley. De klassieker, die werd beloond met de originaliteitsprijs, is een auto met een bijzonder verhaal. Deze auto die is gebouwd op een chassis van 1951. Ja, dus er is een andere Bentley opgezeten op het chassis. Dat wordt helemaal gerestaureerd. Alles wordt teruggezet zoals het hoort. En daarna wordt er een hele nieuwe body opgebouwd. En deze body is in 2021 gebouwd, zeg maar, deze, wat je hier ziet staan. En daarna heeft hij iets meer dan 2000 kilometer gelopen sinds 2021. Dat is helemaal met de hand gebouwd. Ja, maar het lijkt wel een model uit de jaren 30. Het is een jaren 30 stijl auto, heeft ook bestaan in die jaren. Series 3, schuine streep 8, 8-cilinder, racer, zo heet die officieel. Want uit die tijd bestaan ze, alleen die zijn niet meer te vinden. Die kun je eigenlijk ook, als ze nog te vinden zijn, kun je ze ook niet meer kopen. Dan zijn het museumstukken. Ja, u zei net, ik heb hem nog niet zo lang. Hoe bent u eraan gekomen? Ja, lang zoeken dat je er een vindt, want ze worden bijna niet aangeboden. Of je moet er een zeggen, van ik wil er eentje gebouwd hebben. Maar ja, dan moet je 2 jaar willen wachten, want het duurt 2 jaar voordat zo'n auto gebouwd is. En hoe komt u hier in Venray terecht? Want dat is voor u de eerste keer, begrijp ik. Ja, ik werd getipt omdat ik hier toevallig bij wat bedrijven actief ben in het Venrays. En daar kende ik iemand die zei, hey, je moet eens naar Venray met oldtimers komen. Want ik woon eigenlijk heel dichtbij in Helenenveen. Nou ja, dat is met dit weer, dan moet je hier natuurlijk naartoe. Ja. En hoe bevalt u? Ja, geweldig. Prachtige dag, hè. Mooie mensen, mooie auto's, goede organisatie. Dus dat is wel heel prettig. Het was een hele leuke rit ook om te maken, dus dat was fijn. Ook tijdens deze editie kwamen de deelnemers uit alle windstreken. Marco Pietersen uit Venray gaf het evenement een lokaal tintje. Triumph Spitfire Mark IV, die ik dus helemaal zelf heb opgebouwd en gerestaureerd gedurende 28 jaar. Dus ja, heel veel aan gedaan. Een mooie kleur gegeven, leren interieurtje erin en ook een snelle motor dat hij ook lekker rijdt en zo. Dus zoveel mogelijk gebouwd zoals ik hem wil hebben. Niet per se zoals hij moet zijn, maar zoals ik hem wil hebben. Ja, en er zit een speciaal verhaal in, want u heeft hem gekocht in dozen. Ja, ik heb hem gekocht in dozen in 1995. Ik ben er 28 jaar aan bezig geweest om hem bij elkaar te zoeken. En ja, het heeft natuurlijk ook tijden stilgelegen en dat soort zaken. Maar vorig jaar vroeg mijn neef ik wil hem gebruiken voor mijn bruiloft. Toen had ik nog 1 jaar de tijd voor die bruiloft echt zou zijn. En toen heb ik dus nog een heel jaar heel hard moeten werken om hem inderdaad in deze conditie op te meten. Maar ik denk dat ik er minstens 2000 uur aan bezig geweest ben. Wat ik zelf gedaan heb. En dan nog afgezien van spuitwerk en het leren interieur en dat soort zaken. Vanwaar de liefde voor de Triumph, voor de Spitfire? Ja, die is eigenlijk in 1995 begonnen. Ik had een leuke auto, maar die zou gerestaureerd moeten worden. Toen kwam ik deze in dozen tegen, toen heb ik die gerestaureerd. En die andere, die rijdt nog steeds en die staat hier ook op het plein. Ja, en u zit zelf ook in de autobranche? Ja, in de Triumph Spitfire. Ik ben eigenlijk van tevoren of na afloop specialist in Triumph Spitfire onderdelen geworden. Dus vandaar ook dat ik al die onderdelen die hierin zitten heb kunnen zoeken en kunnen gebruiken om deze auto te bouwen. Hoe vaak gebruikt u hem? Alleen dit soort shows of ook gewoon? Nou ja, deze die heeft nu 100 kilometer op de teller staan, dus die alleen voor shows. Maar met die andere ben ik dus ook naar Engeland geweest. Ik ben er verder weg mee geweest. Die gebruik ik dan ook voor hobby en dat soort zaken. U staat hier voor de eerste keer, begreep ik? U staat hier voor de eerste keer, begreep ik? Nee, ik ben al 27 jaar hier op deze oldtimer toertocht geweest. Dus vanaf 1997 doen wij al mee. Het is nu van deze auto staat hier nu de eerste keer, ja. En die andere auto dus de andere 26 keer. Wat is de charme van dit evenement? Het is gewoon eigenlijk een heel leuk evenement om toch in een kleine stad, zeker een groot dorp, zo'n mooi evenement met zoveel auto's bij elkaar te krijgen. Dat was toen eigenlijk al interessant en is nu nog steeds interessant. Het is fijn dat dat nu nog steeds kan eigenlijk.
Een jaarlijkse traditie, de nachtrit, staat dit jaar niet op het programma van Venray Oldtimer City. Vervangen door een avondrit en die zal dit jaar op 14 september plaatsvinden. En wat is het verschil tussen beide ritten? Nou, de rit zal ongeveer hetzelfde zijn. Het grote verschil is het tijdstip. We begonnen voorheen om 4 uur 's nachts en nu zal dat rond 6:30, 7 uur 's avonds zijn. En dat is natuurlijk een groot verschil voor de mensen die deel willen nemen. Bij een groot evenement als de Venrayse Oldtimer Toertocht zijn vrijwilligers onmisbaar. We doen met z'n 7 inderdaad als bestuur en we hebben een kleine 30 tot 35 vrijwilligers. En daar zijn we enorm dankbaar voor, want zonder hun zou het echt niet lukken. Ja, en een groot probleem bij veel evenementen zijn de verkeersregelaars. Hoe zit dat bij jullie? Nou, we hebben één geluk. De gemeente Venray heeft een professionele club met verkeersregelaars. En die kunnen we al sinds een heel aantal jaren inhuren. En dit jaar hebben we ook weer een 10-tal van hun mogen inhuren. En daar zijn we ook heel dankbaar voor.